apothekers zijn boos. Een goedkoop medicijn tegen ADHD is 3 keer zo duur geworden. En daarom willen ze gauw maatregelen tegen nog meer prijsstijgingen. Het ADHD-middel werd altijd voor weinig geld gemaakt. Maar een fabrikant heeft het medicijn nu geregistreerd en mag het als enige maken, zegt de apothekersbranche. Nou, ik kan er niet bij dat een middel wat altijd gemaakt werd tegen een prijs die kennelijk geen problemen leverde voor apothekers om het daarvoor te maken, dat een professionele fabrikant dan opeens 3-4 keer dat bedrag moet vragen. De apothekers willen dat minister Schippers in actie komt. Dat voorkomen kan worden dat de fabrikant die extreme hoofdprijs kan vragen en dat al bij het toelaten van het middel op de markt er een prijsplafond geldt, gebaseerd op de prijs die normaal gezien gebruikelijk was. In een huis in Nijmegen zijn 2 doden gevonden. Wie het zijn en hoe ze zijn overleden is nog niet bekend. De politie doet onderzoek. Het is een bende op het Brusselse vliegveld van Zaventem. Bijna 6 weken na de aanslag daar is de vertrek alweer open. Maar door de strenge veiligheidschecks staan er lange rijen. De controle. Dat gewoon langs die kanten vooruit. Slecht georganiseerd. Heel veel wachtende mensen. 3 uur, 5 minuten totdat je hier gepasseerd bent. Het is eigenlijk verrekking. Ook de Belgische oud-premier Leterme heeft door de drukte zijn vliegtuig gemist. Veel schoonmakers in de horeca werken te lang en verdienen te weinig, zegt de inspectie. Ze controleerden 44 kroegen en restaurants. Op 6 plekken was het mis. Bij 1 bedrijf werkte iemand die zegt dat hij sinds 2010 geen vrije dag meer heeft gehad. Een bijzondere herdenking vandaag in Loenen. Op het Ereveld daar liggen veel oorlogsslachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog, maar ook bijvoorbeeld militairen die tijdens VN-missies omkwamen. Vandaag geven jongeren die slachtoffers een gezicht. Ze gaan achter hun grafstenen staan. Voor dit meisje is dat extra bijzonder. Zij staat achter de steen van haar broer die sneuvelde in Afghanistan. Ik vind het ontzettend mooi en dat ik wil ook versterkt worden. Ja, gedachte aan Tom en dat hij het ook ontzettend mooi zou vinden. En het feit dat ik trots ben op hem. Dan gaan we naar de ANWB, Erwin de Hart. Ja, in Zeeland zijn de werkzaamheden klaar aan de A58, dus daar is de file opgelost. Maar wel nog malaise op de A4 Amsterdam richting Rotterdam naar